Beeldt een kunstenaar begrippen uit als oorlog en vrede, geloof en ongeloof, vrijheid en onderdrukking? Het antwoord is, hij kiest daarvoor een symbool of een symbolische voorstelling. Zo maakt de kunstenaar het onzichtbare zichtbaar. Hendrik ter Bruggen schilderde in 1629 een krijgsman als de oorlogsgod Mars. Hij slaapt. De wapens rusten. De betekenis van wapenstilstand wordt door de slapende Mars en de voorstellingen op de lijst symbolisch uitgedrukt. Een wapenstilstand is nog geen vrede. De vrede kreeg van de Amsterdamse beeldhouwer Hildo Krop de gestalte van een vrouw met een duif. In het dagelijks leven zijn we omringd door bekende symbolen. Het kruis voor het geloof. Of de haan die kraaide toen Petrus zijn heer driemaal had verloochend. Een vermaning om standvastig in het geloof te zijn. Priestergewaden en liturgische gebruiksvoorwerpen zijn soms van grote schoonheid. Zowel het geloof als de kunst kan men erin ervaren. Een prachtig geborduurde kazuifel uit 1671 met de duif als symbool van de Heilige Geest. Een voorbeeld uit de 18e eeuw, met het symbool van de christelijke liefde. De pelikaan die haar jongen voedt met haar eigen bloed. En met een rijk ornament met bloemen en vruchten. De hoorn van overvloed. Vele fraaie ceremoniële voorwerpen dienen voor de uitvoering van de symbolische handelingen van de Heilige Mis. Een miskelk uit het begin van de 16e eeuw, waarin de wijn het symbool is van het bloed van Christus. Een op perkament geschreven missaal of misboek uit 1438 met fraaie miniaturen, waarop de symboliek van de liturgie zichtbaar wordt. De priester verricht de consecratie van de hostie. De hosties liggen tijdens de mis op een gouden pateen en symboliseren het lichaam van Christus. Voor het bewaren van de geconsacreerde hosties dient de ciborie. De gotische Rooms-Katholieke kathedraal van Sint-Jan in 's-Hertogenbosch dateert voor het grootste deel uit de 15e eeuw en is onlangs geheel gerestaureerd. Het interieur is versierd met beelden van heiligen. Dit in tegenstelling tot het interieur van de protestantse kerk, waarin geen heilige beelden of bijbelse voorstellingen worden geduld. De gotische kerken die in oorsprong rooms-katholiek waren, zoals de grote kerk in Haarlem,
kregen bij de hervorming in de tweede helft van de 16e eeuw hun sobere aanblik, ontdaan van beelden. Het schitterende koorhek met koperwerk van Jan Vierens uit 1517, daterend van voor de hervorming, bleef gehandhaafd omdat het decoratief is en geen beelden bevat. In de Sint-Janskerk in Gouda werd tussen 1555 en 1603 een monumentale reeks gebrandschilderde glas-in-loodramen aangebracht. Het is een wonder dat de goudse glazen uit de Rooms-Katholieke periode na de hervorming niet door de beeldvijandige protestanten zijn verwijderd. Blijkbaar werd de rechtzinnigheid door de kunstliefde overtroffen. Een groot goed voor de protestanten was de vrijheid van het geweten, uitgebeeld in een symbolisch raam uit 1596. De vrijheid van conscientie. De ontwerper is de Utrechtse schilder Joachim Utewaal. Het raam werd geschonken door de Staten van Holland. De vrijheid van het geweten wordt uitgebeeld door een vrouw op een zegenkar die de tirannie onder haar wielen verplettert. De kar wordt getrokken en begeleid door de figuren van liefde, gerechtigheid, eendracht, trouw en standvastigheid. De man met zwaard en schild is de beschermer van het geloof. In de Nieuwe Kerk in Delft bevindt zich het graf van Willem de Zwijger, prins van Oranje. Hij werd in 1584 in Delft vermoord, nadat de Spaanse koning een grote som geld op zijn hoofd had gezet. De Staten-Generaal gaven in 1614 opdracht voor de bouw van een praalgraf ter nagedachtenis van de vader des vaderlands. Ontwerp en uitvoering zijn van Hendrik de Keizer, architect en beeldhouwer van de stad Amsterdam. Het bronzen beeld van de zittende prins toont hem zoals hij bij leven was. Zijn liggende beeld van wit marmer rust op een tombe van zwarte steen. Aan de voeten van de prins ligt zijn hond als symbool van trouw. Andere symbolische figuren zijn op de hoeken van het mausoleum geplaatst. Het geloof met het model van een kerk als sprekend symbool. De kracht met een leeuwenmuil om het hoofd. De vrijheid met de hoed waarop de woorden gulden vrijheid. En tenslotte het recht met de balans als de verbeelding van het wikken en wegen. Tegenover de Nieuwe Kerk staat het stadhuis van Delft, ook door Hendrik de Keizer ontworpen in Hollandse renaissance-stijl. In een nis in de middenpartij van de gevel staat het beeld van Justitia, de rechtvaardigheid. Uit dit monumentale en fantasierijke ontwerp spreekt het grote talent van Hendrik de Keizer als architect en beeldhouwer. Blijkbaar kan Justitia zowel gelden voor de deugd van één man, Willem de Zwijger, als voor het gehele stadsbestuur van Delft. Johannes Vermeer van Delft woonde hier vlakbij en heeft deze omgeving van kind af aan gekend en dus ook de symboliek van Hendrik de Keizer. Vermeer schilderde een allegorie op de schilderkunst. Schijnbaar een gewoon tafereel in het atelier, maar het model met de bazuin, het attribuut van de faam, en het boek als symbool voor de geschiedenis wijzen anders uit.
De kaart op de achterwand geeft de noordelijke en de zuidelijke Nederlanden weer. Een aanduiding dat Vermeer de lof zingt van de Nederlandse schilderkunst. De schilderkunst zelf wordt gesymboliseerd door de kunstenaar op de voorgrond, die op de rug wordt gezien. Hierdoor is hij in algemene zin de schilder en niet één bepaalde persoon. Evenals Vermeer maakte Rembrandt slechts bij uitzondering een symbolische voorstelling. De eendracht van het land is zo'n uitzondering. De precieze betekenis van het schilderij staat niet vast, maar het is duidelijk dat de stad Amsterdam er een rol in speelt. Dit blijkt uit het stadswapen met de drie Andrieskruizen, de zeven provinciën die als pijlen door de Nederlandse leeuw tezamen worden gehouden en de provinciewapens verbonden door ineengeslagen handen. Amsterdam en de Jonge Republiek van de Zeven Verenigde Nederlanden spelen een grote rol in de bouw en decoratie van het Amsterdamse Raadhuis, waarvoor in 1648, het jaar van de vrede met Spanje, de eerste steen werd gelegd. De architect was Jacob van Kampen, de voornaamste beeldhouwer Artus Quellinus. De beelden in het fronton aan de voorzijde stellen voor hoe de oceanen hulde brengen aan Amsterdam, de machtigste handelsstad van de wereld. Op de hoekpunten van het fronton staan voorzichtigheid, gerechtigheid en vrede. Zeven bogen in het midden van de voorgevel symboliseren de zeven provinciën van de Republiek. Daarachter bevindt zich de zogenaamde vierschaar, waar recht werd gesproken. Het publiek kon van buitenaf toezien. De bronzen deuren met de symbolen van de rechtspleging geven toegang tot de langwerpige ruimte waar het doodvonnis werd geveld. De misdadiger stond in het midden tegenover zijn rechters. Hij zal niet, zoals wij, met bewondering hebben gekeken naar de prachtige vrouwenfiguren, de kariatiden, die volgens het Griekse verhaal voor hun zonde moesten boeten door de last van het tempeldak te dragen. Drie reliefs geven voorbeelden van de hoogste rechtvaardigheid. Koning Salomo spreekt recht tussen twee vrouwen die beide het moederschap van hetzelfde kind opeisen. Salomo dreigt het kind in tweeën te laten hakken om de natuurlijke reactie van de echte moeder uit te lokken. De Griekse wetgever Zaleukos laat zich een oog uitsteken om één oog te redden van zijn zoon, die tot het verlies van beide ogen was veroordeeld. Het derde relief stelt de Romeinse consul Brutus voor, die zijn eigen zonen laat terechtstellen. De beul aarzelt. Brutus niet. De rechters zaten op een marmeren bank onder het wapen van de stad Amsterdam. De centrale ruimte van het raadhuis was de burgerzaal. De decoratie geeft een afspiegeling van het heelal. Op de vloer zijn in marmer de wereldkaarten ingelegd. Zo ver strekte de macht van Amsterdam. Centraal tegenover de ingang van de burgerzaal zetelt de Amsterdamse stedenmaagd tussen kracht en wijsheid. Zij houdt olijf- en palmtakken vast, symbolen van de vrede. Figuren boven de bogen aan de beide uiteinden van de zaal stellen de vier elementen voor: aarde, water, vuur en lucht. In de galerijen rond de beide binnenplaatsen bevinden zich vele voorstellingen, waaronder beelden van Mercurius, de god van de handel, en Diana, de godin van de maan. Thank you.
Op het fronton aan de achterzijde van het raadhuis, tegenwoordig het Koninklijk Paleis, staat Atlas die de aardbol draagt. Telkens weer keren de machtssymbolen van Amsterdam terug. Aan de rand van Den Haag ligt het tegenwoordige Koninklijk Paleis Huis ten Bosch, oorspronkelijk de zomerresidentie van Amalia van Solms en gebouwd door Pieter Post. Amalia van Solms, gehuwd met stadhouder Frederik Hendrik, prins van Oranje, besloot na zijn dood in 1647 de centrale koepelzaal van de residentie, de Oranjezaal, te laten decoreren ter nagedachtenis en verheerlijking van haar gemaal. Het kunstenaarscollectief dat de opdracht heeft uitgevoerd bestond uit Vlaamse en Hollandse kunstenaars onder leiding van Jacob van Kampen. Op de wanden bewegen Frederik Hendrik, zijn gemalin en zijn familie zich te midden van goden, godinnen en andere niet bestaande figuren, alsof het de natuurlijkste zaak van de wereld is. Zo werden fantasie en werkelijkheid met elkaar verbonden tot een luisterrijk symbolisch geheel. De aanwezigheid van Athene en Mars bij de geboorte van de prins schenkt hem wijsheid en militair talent. De muzen brengen hem de kennis en het gevoel voor de schone kunsten. Te paard toont hij zich een veldheer met zijn oudere broer, prins Maurits. Het huwelijk van Frederik Hendrik met Amalia van Solms siert de oostelijke wand. Het huwelijk van zijn dochter Louise Henriette met de grote keurvorst van Brandenburg betekende een uitbreiding van de invloed van de Oranje-dynastie. De Nederlandse macht biedt de stadhouder het opperbevel aan. De taferelen rondom beelden een triomfstoet uit met de fonkelende buit van gouden voorwerpen. Ten slotte is de prins-stadhouder de grote triomfator. Gezeten in een zegekar en getrokken door vier schimmels, wordt hij bekranst door de vrede en ten hemel gevoerd. Jacob Jordaens schilderde dit grootste en tevens grootste tafereel van de Oranjezaal. De unieke reeks schilderijen in de Oranjezaal van het Koninklijk Paleis Huis ten Bosch bewijst dat onzichtbare gedachten en gevoelens als triomf en verheerlijking door symboliek zichtbaar kunnen worden gemaakt. Het onzichtbare wordt zichtbaar. In 1813 werd de Nederlandse onafhankelijkheid hersteld na de Franse overheersing. 50 jaar later werd besloten dit feit te herdenken met een groots monument in Den Haag. Het gedenkteken munt uit door een grote directheid. Koning Willem I legde de eed af op de nieuwe grondwet. Aan de andere zijde van het monument bevindt zich het driemanschap dat betrokken was bij de terugkeer van de prins en de instelling van het koningschap.
Het nationale monument aan het plein 1813 in Den Haag wordt bekroond door het symbool van Nederland. De Nederlandse maagd met de Nederlandse leeuw. De Haagse kunstenaar Jan Philip Koelman maakte het ontwerp dat door verschillende beeldhouwers werd uitgevoerd. Het Nationaal Monument op de Dam in Amsterdam werd na de Tweede Wereldoorlog opgericht ter nagedachtenis van de oorlogsslachtoffers. In tegenstelling tot het monument in Den Haag zijn de figuren van de beeldhouwer John Redeker op het monument in Amsterdam niet benoembaar. Het zijn symbolische figuren voor vrijheid en onderdrukking. Het architectonisch ontwerp is van architect Oud en herinnert in grote lijnen aan het monument in Den Haag. Alleen de jaarlijkse kranslegging door de koningin op de dag van de dodenherdenking maakt dit monument tot het monument van de bevrijding van de Duitse bezetting. De meeste gedenktekenen in Nederland zijn opgericht in de 19e eeuw, toen de interesse voor de eigen geschiedenis zeer groot was. Bijvoorbeeld de 80-jarige oorlog tegen Spanje. Een monument in de naaste omgeving van het slagveld bij Heiligerlee memoreert op symbolische wijze de heldendood in 1568 van Adolf van Nassau, een jongere broer van Willem de Zwijger. Symboliek wordt niet alleen toegepast om gebeurtenissen van nationaal belang te herdenken. De beeldhouwer Pier Pander liet in Leeuwarden een kleine tempel bouwen om daarin zijn symbolische beelden te plaatsen. De kunstenaar gebruikt symboliek om zijn eigen ideeën gestalte te geven. Dit gebeurde vooral in de periode van het symbolisme, een kunststroming rond 1900. Pier Pander personifieerde ochtend, moed, gevoel en andere abstracte ideeën in een neoclassicistische stijl om zijn eigen poëtische schoonheidsgevoelens uit te drukken. De vrouw als vrije mens is het thema van een monument door Gerrit van der Veen. Het is een eerbetoon aan de feministe Wilhelmina Drucker. Ze heeft baanbrekend werk verricht voor de emancipatie van de vrouw. Jozef Mendes da Costa is een van de meest bekende Nederlandse beeldhouwers. Hij vervaardigde omstreeks 1905 beelden aan het gebouw van een verzekeringsmaatschappij in Amsterdam met een toepasselijke symboliek. De wisselvalligheid der tijden, de waakzaamheid, de wijsheid, het kwaad bedwingend, de spaarzaamheid en de beschermende liefde. Ferdinand Domela Nieuwenhuis was een bekend socialist en anarchist. De beeldhouwer Johan Polet maakte in 1931 in Amsterdam een strijdvaardig standbeeld met de gebalde vuist als een overduidelijk symbool. Symbolisch is ook het relief met Prometheus. Die werd vastgeketend door de goden als straf voor het stelen van het vuur. Zoals ook Domela gevangen werd gezet als fakkeldrager van het socialisme. Een stoere arbeidersfiguur, de dokwerker genoemd, symboliseert de staking van de arbeiders in februari 1941 als protest tegen de discriminatie van de Joden door de Duitsers. Het standbeeld van Marie Andriessen werd in 1952 onthuld en is geplaatst in het hart van de voormalige Amsterdamse Jodenbuurt tegen de achtergrond van de Portugees-Israëlitische synagoge. De overeenkomst in houding van de dokwerker met het standbeeld van koningin Wilhelmina berust niet op toeval. Wilhelmina geldt als het symbool van het Nederlandse verzet tegen de Duitse bezetting. De kunstenares Charlotte van Palland gaf in 1957 de koningin weer zoals ze gekleed ging toen ze haar laatste officiële daad verrichtte in Rotterdam. De onthulling van een verzetsmonument. Het standbeeld van een persoon wordt een symbool.
Het symbool is het onmisbare hulpmiddel van de kunstenaar om de onzichtbare wereld van gedachten, idealen en emoties in beeld te brengen.